Goeie welkom bij de tweede helte in het Korfbal League duel tussen Fortuna en LDODK. En hier voert namelijk de score van Marjolein Kroon. Die zet de stand op dit stuit op 16-13 in het voordeel van de koprenner van Fortuna. Die vlak voor de pauze even een demarage hier en even het verschil naar 4 goals bracht.
De laatste goal wie wel een beauty, ja, een wereldgoal. Dat wie eigenlijk altijd voor de buzzer. Dat wie Thomas Rijzenberg, die stier op de achterlijnen. En die smeert, ja, maar de moed der wanhoop die bal maar wat omheen. En die voelt erin. 16-12 weer tot stuit. De laatste goal van die eerste helte. En de eerste helte waarin het heel tijd correct Fortuna is die het voortouw neemt. Maar waar het nou Friso Bode het verschil weer ombrengt. Nee, 16-14. Ja, de inzet van dit duel is natuurlijk van Fortuna. Koprenner blijven en voor LJK het vierde plak in de league verstevigen. Ze staan op dit stuit ek vierde, maar gaan een wedstrijd minder als bijvoorbeeld Blauw-Wit Amsterdam en KZ. Santje Veertje. Daar is ze weer. Claire van Oosten meldt haar nadrukkelijk in deze wedstrijd. Is al meerdere keren trefzeker geweest en brengt het verschil weer op draaien. De doel tussen Vlokstra en Erwin Zwart. En dat betekent dat het Santje Vifje wordt terug die laatste. Erwin Zwart. Ja, deze wedstrijd is nog net spelen. Ja, historisch jongen is Fortuna hier in het voordeel. Ze winnen ijs altijd van LJK hier. Eén keer slagen dat net. Dat is alweer een periode. Dan gaan we het over 9 januari 2000 Santje. En ik nou zit ze wel heel dit aan de goede kant van de score. 8-15 Nick van der Steen. Nou, het is een heel aardig duel om te volgen. Felle duel, zeg. De protte uitknokt en de ploegen onderin elkaar echt net een heel soort. Maar het is voorlopig wel Fortuna wat even wat trefzekerder is. Marjolein Kroon heel dichtbij. De ontsluitingstreffer. Nog een keer omlezen. Nee, deze keer valt er net goed. En kan Fortuna het gotje weer grutter meidje naar Fjouwer. Fortuna, de runner-up van Oranje Jern. Verleden hier eigenlijk een heel sterk seizoen draait. Finale helle in het Ziggo Dome. Daarin winnen ze correct de mindere van Top Sassenheim. Fortuna is natuurlijk wel een ploeg met een stukje historie. Verliezen al 4 keer Nederlands kampioen in de CL-West. 83, 90 en 2003, 2004. Dat is dus alweer een schotje lien. En hier in Delft binnen ze ijs wel weer in voor een feestje. Nou, zie je het winnen in LJK. Dan doen ze voor wat betreft de play-offs hele goede zaken vanzelfs. We zitten precies jelwijs de competitie, de nieuw van de wedstrijd. En als je dan boven ons stenen, dan spelen tot wat noffelijker naar die tweede helden toe. Nee, het gelok aan de kant van LJK zit op dit stuit eventjes net echt mee. Nick van der Steenweg, grote afstand. Nog een keer. Daar komt ze van dichtbij. Ja, ja. Ja. Genadeloos. 18 Fjouwer. Jessica Lokhorst.
Vietje van zelfs. En dan ben we weer waar we eindigen aan de eerste helft. En dan ben die 12 vlotte goals van Marjolein Kroon en Friso Bode eigenlijk alweer voortpoetst. En staan er nog goed 21 minuten op de klok. En moet er dus wat gebeuren bij de Gediksters. Fortuna had een geweldige reputatie opgebouwd op het net van het verdedigen. Minst passeerde team van de Korbbel League. Kennen heel goed het aanvalspel van welke ploeg dan ook ontregel je. Maar daar zit Erwin Zwart nou even zo heen. Zijn vierde treffer. Maar nog altijd dat gotje in het voordeel van Fortuna. Geen koerrekken. Nou al, maar nou geen rebound. En dus kan LDODK beziekje het god weer waarom te brengen naar 12 verschil. Marion Visser. Marjolein Kroon helemaal daar langs. Ja. Kroon is op dreef. Is belangrijk voor LDODK. De international. Brengt de spanning waarom in het duel naar 18-16. Schietserdochter Johan Fries, Oekraïns. Kijk een lange reis aan. En de onderschepping. Nou, krijgen we nog een spannende slotfase. Kan LDODK de druk opvieren? Dan is dit een mooie fase om daarin dichterbij te komen. André Zwart. Ja. Achtje Santje. En dus even de time-out van Fortuna. Verstandig zelfs van Art Corporaal. Tegeer met Damien Volkerts. De staf van Fortuna. De man die het al zo goed uitrekenen kent, de statisticus. Hij maakt even zijn ploeg weer BMH. Want op dit stuit een sterke fase van LDODK. Van 4 goals achterstaan. Waarom? Nee, 1. Weinig 90 minuten te gaan. En dan is natuurlijk in zilkvoetbal alles nog mogelijk. Mirjam Malta met afstandsschot. Een ex-international. Krijgt hier de bal mee van de scheidsrechter en dus de vrije bal voor Nick van der Steen. En die is in de buurt. Weer Nick van der Steen. Weer in de buurt. Maar belangrijker, het balbezit blijft van Fortuna. Oeh. En dit is een belangrijke misser mogelijk. Want daar trok geen 12 verschil, maar de kans op eindelijk eens een lieke staan. Femke Faber
Treft zeker in de eerste helft. Kan die nog wat zetten? Nee, die forceert. Sint Fleurhoek, de international, international onderkant van Fortuna. En verliest dus de bal. Belangrijke fase in de wedstrijd. Welke kant kantelt dit duel uit? Marion Visser bij Mirjam Malta. Ja, en het rent nou even stroef aan de kant van Fortuna. Biedt even net tot schot te komen en dit biedt mogelijkheden. André Zwart. André Zwart. En ja, de schieter verleed alles terug in. Geen vrije bal en dus balverlies. Bij beide ploegen hebben een beetje moeite God van de koer te vinden. Oeh, een groot risico voor Erwin Zwart. Komt nog goed. Nick van der Steen, weg van Grutte afstaan. Wordt een schaakspultje. Waar wat? Waar pakt de rebound? Ja, daar is hij hè. Nick van der Steen. Lang omlet, toch weer 12 verschil. Van Grutte afstaan. Maar zijn vijfde treffer al. Zorgt hij van Nieuwgantje Santje. Elke wedstrijd had wel een paar momenten die het beslissend wijze kennen. En van mijn gevoel had LDODK hier even een kans gelezen. Ja. En het is weer 3 verschil. Joren van Nieuwenhuizen in de ploeg kwam in die tweede helft. Die zorgt voor 21-18. Dat zijn je scherp, Marjolein Kroon. Zij weet dat het je gebeuren moet. Maar ze kent net alleen nog doen. Ja, dan heb je wel een pluspunt in je aanvalsvakkertje. Mirjam Malta onder de koers zetten kennen. Al smits hier die bal samen de zitlijnen. Mirjam Malta 1,98 meter. 4 uit de langste dame uit de Korbbal League. Die kan je wel een baltje vangen letten. Jana van der Vorst. Dan toch weer de ontsluiting. 21-20. De wedstrijd is nog lang net spelen hier in Delft. Maar het is wel heel dit LDODK wat er achterom had. Vlokstra. Die een sterke eerste helft. Weer daar heel productief. Is nou sterk onder de koer. En dus kunnen we misschien toch eens een keer een likkerse staan noteren. Dichtbij. Goed werk Femke Faber daar voor die koer. Nog een keer André Zwart. Wet dichtbij. Nou geen rebound voor Friso Bode. Ja, het zit heel dicht bij elkaar. En die bal, als die krijgt even wat verkeerd valt, ja, dan is hem fort kwijt. Ja, keurig van Tim Vlokstra. Die staat er goed op te letten. Onderschept de bal. En dat jouwt LDODK de kans om er weer naast te komen.
Waar wordt in stelling gebracht? Diana van der Vos, daar is ze. Mij hard trobraak. En die mist ze. Ja, dat zijn kansen die er eens in matten. Dat zijn dure missers. Oeh. Heel knap rond terug. Mirjam Malta met één haan. Ja, de matte risico's naam worden. En dan kun je het deksel op een noos krijgen. En daar werd LDODK de trorenbal mist. Benut Mirjam Malta die lietse kans. En is het 22-20. Marion Visser. Met de rebound. Nog een keer Marion Visser. Nou, het is net 4 mis. Maar ja, een beetje mis is ook mis. Even de rust waarom in het vak. 30 seconden op een schotklok. En nu weer 24. En hoe cool is LDODK? Dit is keurig uitspelen. Nou, Tim Vlokstra die mist toch roemje. Dit zijn toch de mogelijkheden voor LDODK om rond te komen in een wedstrijd. Maar hier liet ze echt kansen lezen. En dat kan duur wezen straks op het eind van de rit. Nou, ik Fortuna had wel eens een mesterke. De bal is overal in het vak. Tolve minuten te gaan. 2 goals verschil in het voordeel van de koprenner. Het kan het gaan. Herinner u nog de wedstrijd van LDODK CK Zet. Dat in de laatste 8 seconden nog 2 keer gescoord worden. Maar ja, dat zijn de uitzonderingen. Voorlopig is het Fortuna wat de voorsprong had. En LDODK wat in de achtervolging maakt. Marion Visser. Oeh, en daar zei de scheidsrechter Johan Vries. Daar weer de bal al in de hand van Tim Vlokstra. En dus weer een training van de dame die een uitspelen kans. Voorkomt onreglementair en scoort Erwin Zwart met de strafworp de 22-21. Het houdt in elk geval de spanning in dit duel. En iedereen mat scherp blijven. Ja. Ja. Dat zijn pittige duelsjes. Tussen Friso Bode en Thomas Rijgersberg. Die kent er allebei een woord van. De vraag altijd waar past je en ba. Nou, deze keer valt de beslissing in het voordeel van Bode. En kan LDODK daar misschien van profiteren. Schot uit de ruimte. Nee, het valt verkeerd. Nee, ze staan om begin de zenuwen van zelfs echt een beetje mee te spelen. Welke ploeg had het kopje het koelst? En daar zit er al. De trorenbal van Claire van Oosten op een ei. Speelt het een sterke wedstrijd, ja? Is productief en er wordt wisselen aan de kant van LDODK. Jurjen Bosma in het veld komt.
in de verdediging. Oeh, en dit is eigenlijk wat te vlot balverlies. Op dit moment weer even de beste troeven in handen van de tussenploeg. Wat doelpunten voor, balbezit. Maar nou toch balverlies. Goed 9 minuten had LDODK nog. Om wat aan die stand te doen. Die 2 punten achterstaan. Wil ze zorgen dat aan de zijkant blessurebehandeling is. Ja, bij Claire van Oosten. Die is heel belangrijk voor Fortuna. Nou, even ziek helje. Kopjes even bij elkaar. Tijd voor de statistiekjes. Voor de liefhebber. Ja, het ontritme kwam vanzelf net zo volle op een aantal vlakken. Dat klopt, ik wil het nu scoren van 23-21. Goed 9 minuten te gaan in het duel tussen Fortuna en LDODK. Balbezit LDODK en die bal valt net goed, maar levert wel een vrije worp op voor LDODK. En dat is dan de prooi voor Femke Faber. Die het in de regel aardig toek is en nou een herkansing krijgt omdat Fleur Hoek te gauw inrent. Ja, en nou rent Claire van Oosten de betiert in. En dan wordt het een cadeautje, dan wordt het een strafworp voor Friso Bode. En die benut is goed de kans. Ja, dat krijg je als er toch wat meer spanning op de wedstrijd komt. Dan ben ze zaakretig. Maar dan ben ik dure cadeautjes om bij te gaan. Kan de verdediging het vak nog een keer dicht houden? Derde dubbel van de vrouwen. En dat wordt echt kundig aanmaken, hè? Keurig doelpunt van Jessica Lokhorst. Dit een heel sterk duo vormt met Mirjam Malta. Dat is een keusje wat ze vaak flikken. Perfect uitviert. En met een verschil. Even een kwarte dweilpauze. Daar gaat even in op een groen zitten. Verzelsdienst krijgt voor een behandeling. En gladde vlieren die binnen gevaarlijk. Tim Vlokstra is ik waarom in het veld. Voor Jurien Bosma, maar onvallend had hij wel wat te brengen. Marjolein Kroon. Ja, goede rebound van Erwin, maar Erwin Zwart mist vervolgens en is het toch balverlies. Ja, je moet er wat beziekje. Er moet wat gebeuren. En daar krijgt Femke Faber de strafworpje in.
Claire van Oosten is er langs. En Fleur Hoekmaier doormeidje. En dat doet ze. Toch weer het verschil. Leeuwarden hing het heel dit ontlijntje, maar weet er maar net naast te komen. En hier de strafworp, omdat Mirjam Malta hier toch onrecht met die bal er weer tussen nu ticket. Vreemde fase van de wedstrijd. Een strafworp tellen ek. Ja, serieus, elke bal die in de buurt van de koer komt is voor Mirjam Malta. Dan heb je wel een wapen in je vakje. Ja, sokkenballen dan net. Dat gelukje maar je dan een keer had. Maar ze kent haar heren en dames in dat vak 3, 4 of 5 keer achter een zitten laten kennen. En elke keer wordt de kans grutter natuurlijk dat die bal een keer goed valt. Nee, Femke Faber begon scherp onder de wedstrijd, maar is nou het schot even wat kwijt. De jonge dame die het van de week aankondigde dat ze nee dit seizoen stopt. Oeh, hier een hele fraaie treffer van Mirjam Malta. Getrukt. Tjen Marion Visser. Oh. André hier, een ruzie met de peel. ...26, 24, Friso Bode. Nog 6 minuut. Aan de Friesen om hier in Delft nog wat aan die stand te verhoren. Maar Fortuna controleert, consolideert, pakt precies op de goede moment de juiste doelpuntjes mee. Ja, die is hier op dit stuit de baas in deze wedstrijd. Nou, ik aan die kant wel eens iets wat misgaat. En als je nog wat willen, moet je op deze momenten profiteren. De goede kans pakken. Marjolein Kroon. Nog 8 seconden op de klok. Ja. Ja, zij dacht eigenlijk wat ze dwaam had en wat ze kan. Scoren. Maar ze had eigenlijk de helft nodig van nog een paar ploegen die ik mij scoren, want het is heel tijd correct net genoeg. ...5 seconden op de schotklok. En de bloed Ian Lissen op de achterlijn. Dat is Thomas Rijgersberg. Die hier even een botsentje met Friso Bode. En leek het er toch wat les van te gaan. Ja, hij lokte vanzelfs een beetje in de training uit. Kreeg die net van scheidsrechter Johan Vries. En de krachten beginnen natuurlijk bij beide ploegen voort te vloeien. Wij hebben nog over. Wij kunnen het nog wel een paar keer herhalen. Dus wat kan er nog in die laatste dik 5 minuten van deze wedstrijd? Ja, nou krijgen we verwarring. De scheidsrechter zit bij de hand, maar
Wils de grensrechter vlaggen hier. En er komt oerlis, want het schot gaat erin. Nou, verwarrende situatie. Want Johan Fries leert terugspelen. En wat wordt dan nou de beslissing? Geen goal, balbezit Fortuna. Nou. De gemoederen rennen wat op in deze fase. Benammen bij Rijgersberg en Bode. En dat krijgt het verschil meisje tussen winst en verlies. Die het wem is. Het worden wedstrijdjes in een wedstrijd op deze manier. Maar ja, zolang het er elke keer sketten worden kan en vong worden kan, is Fortuna spekkeper. 26-24. Minder dan 4 minuten op de klok. En de vrije bal voor Fleur Hoek. De international oerkaam van DVO. Nou dus bij een ploeg dit boppen onder de ranglijst zit. Spanning groeit. Rijgersberg toch weer met de rebound. Die pakt tot nota toch al die ballen in Bode. Geen klok rekken, geen koer rekken mag ik zeggen. 14 seconden op de klok. Oernemen. Ja, dit is goed verdedigend werk van LDODK. Eerlijk is eerlijk. Femke Faber neemt de oer. Diana van der Vos schakelt terug. Onderschept die bal. En dit zijn die momenten, die spaarzame momenten in de wedstrijd. Dat je als ploeg een zinstonder even zeer aan kennen. Eerst maar eens de jongen komen. Marjolein Kroon van grote afstand. En dat doet ze, hè. Heel knap van Marjolein Kroon. En dan liggen ze staan met minder dan 4 minuten op de klok. Knap werk hier van de verdediging. En waar blijft nou het koelst? Dit is toch echt de top van wat we hier in Nederland hebben in de Korfbal League. Strategisch spulsje. Scherrezoon. Nick van der Steen. Zat toek als de bron. En Femke krijgt net en geen winst onder die koer. Geen rebound voor Friso Bode. We wel liggen 4. En is het dus nog steeds razendspannend hier in Delft. Malta, balbezit. Nog altijd Fortuna onzet. Ja, Marjolein Kroon neemt het risico en wordt beleend. En LDODK moet beziekje de ontsluiting weer te krijgen. Zo'n 20-26, nog 2 hele minuut. André Zwart, hij is vaak belangrijk in de slotfase. En nou dan de vrije bal voor Friso Bode. Of nee, hij houdt gewoon even een baltje onder die koer. Hebbers voor Bode. En waar wat de beslissende actie te nemen. André Zwart. Femke Faber, Diana van der Vorst. Het is André Zwart. En die doet het echt. Ja, toch een hele boeiende slotfase van dit duel. En even de time-out. Op 12 minuten 12 van de eind.
Nou, 2 ploegen die ervoor knokken, 2 ploegen die ervoor gaan. Nummer 1 zijn de nummer 4. Ja, van echt krachtverschil is Joert amper sprake. Het zal dadelijk gaan om die beslissende laatste acties. Waar doet daar het juiste risico te nemen, het juiste schot te kiezen. Of ben je tevreden met een punt? Nou, op een linkspul spelen bij kworbal is verschorrend moeilijk. Ik refereerde straks al aan het feit dat ze in 8 seconden, in de laatste 8 seconden, nog wel eens 2 goals vallen binnen. Daar kun je net op gokken. En Fortuna had het balbezit. Daar komt Fleur Hoek er langs, maar komt net tot een schot. Grote afstand. En dan fluit het de scheidsrechter voor. Een actie die ik net goed begreep. Hij is even in conclave met Henk-Jan Mulder, de trainer van LDODK. Lees me nou eens uit, waar fluit is toch eigenlijk voor? Want ja, vrije bal waar je aan. Dat ben haast strafworp. Dat ben hele grote kansen voor een ploeg. Dus dan moet het wel echt een training wezen om die samen aan. Fleur Hoek. Niet en balverlies. En nou, 1 minuut 42. Zo LDODK voor het eerst in een wedstrijd zelfs op voorsprong komen kennen. In een poep en een skate staan ze 3-0 achter in dit duel. Had er alleen nog maar achterom aan. Marjolein Kroon. Daar weer er haast. Maar de bal rekt de koer, dus dan krijgen we 24 seconden op een schotklok. Er ben nog 14 van oer. Wie durft? Waar neemt het schot? Marjolein Kroon krijgt net. Maar de koer is rekken en het balbezit is rek. Knap werk van de onval van LDODK. Spanning die stiegt hier echt tot aan het kookpunt. Daar is ze. Oh, en daar begint uw training zijn. Scheidsrechter. En dan kan het dus de verkeerde kant ook nog wel eens uitvallen. Want er zijn nog goed 30 seconden te gaan. 27. En eigenlijk als de hier een loopfout van Fleur Hoek. Nog 1 onval is er mogelijk. Nog 1 schot kinderplak vinden. Krijgt deze wedstrijd een winnaar? Of blijft het bij een leek spul? 12 seconden. Waar neemt het schot? Het moet natuurlijk Marjolein Kroon worden. En die krijgt hem. De strafworp. Die krijgt de strafworp op 8,5 seconden vertiet. Erwin Zwart voor mogelijk zijn belangrijkste stip van deze competitie. En de allereerste voorsprong voor LDODK. 27-28. Maar Fortuna mij nog. En die kan nog tot schot komen. Jongen. Dit is toch een climax van heb ik jou daar. Wils we toch nog weer een time-out. Nog even mij nog 8 seconden en 5. 8,5 seconden mag ik zeggen nog op het boord haar. Ja, het scorebord staat je zelfs nog op de oude stand. Maar nevens mij is het wel degelijk zo'n 2028. Nou, hij wordt net goedkeurd omdat er bellen weer voor time-out. En dus moet hij alsnog die strafworp nemen. Kan hij hem nog een keer benutten? Jongen, hoe spannend wordt het meisje voor een strafworp. Maar die speciale techniek, met 1 hand.
Hij doet het nog een keer. En nou komt de stunt toch wel heel dichtbij. Zeker als Diane van der Vorst hier de bal onderschept. En het ongelofelijke gebeurt. LDODK pak je de volle buit in Fortuna, in Delft. In de allerlaatste seconden. Ze gaan maar 1 keer voorstien deze hele wedstrijd. Maar het is wel de belangrijkste keer, namelijk de laatste keer. En hier krijgt deze team een enorme impuls van. Zij melden haar helemaal weer om in die top 4. Toch weer volledig mee. En schreeuwen je toch weer een stukje historie. En hoe spannend kan het dan wezen in de korfballerij? Waar hier dit verwachten? Ja, net in. En dat betekent dat Fortuna nou de koppositie kwijt is. Want zij hebben nou 9 wedstrijden, 14 punten. PKC is de nieuwe koprenner op dit stuit. Die maakt nog een wedstrijd in Helliets en top. Maar LDODK stiert stevig op het 4e plak. En maakt het indruk hier met een hele mooie overwinning. In Zuid-Holland, in Delft. Het feest kan los. De Friesen hebben een hele mooie veromreis van de boeg. En helje hele dure punten op zijn koprenner Fortuna in Delft.